Op zoek naar hij goed kop wat weggehol het. Die oom het gesê die halve brood gesteel. So kyk wat die boer was. Maar nou as jy hom kan sien, sê gou waar hy Satan. Jy kan nie hom sien nie. Toe lyk my is niemand by die boom nie. Kan nie sien nie. Hier is waar die man slaap. Hy het 'n mooi kooi hierso. En hierso is hy. Dit zou, weet ik. Daar zit die man aan. Waar is die daar? Zijn we koud? Hoi, die mensen zoeken jou. Ja, boe. Hij zoekt je moe. Ja, maar boe. Waar boe? Hoe krijg je maar nou weer? Het is alright niet waarom. Covid zijn bang. Zien ze ja, het zijn eigenlijk een lekkere kouwa. Nou, zal ik kijken waar. Wow, het zijn ze het al 4 ook gemaakt, die schillen. Hij is op het bedrijf. Jullie kan zien. Daar zit al die goede koppen. Maar nog gaat dus uit de pies.